Zo, kun je maar een keer van op vakantie gaan, hè? Maar weet je wat nog vol mooi is? Dat ding ons strandrijden. Op de Omroep Caravanrace, het Blauw Huis. Kerk Caravan in Krijkbracht. Hij moet dan sloopt worden verbinden. Waarom? Dat zal nog ik al, maar... Hij is belegen, hè? Ja, dat heb ik graag te beleven. Dan zou ik hem ophellen. Laat dan voor mijn spul en wat. En nou ja, uiteindelijk met de trein weer een beetje uit. Met wat was hangaars op de baan. Dan nemen we een beetje het spul eruit. Nou, en dan is de kwestie van achter de autokapelie. Gas erop en als je het spul naar strand wil. Nou, je moet de nette baan al rijden, maar een hele caravan. Want, dan heb je best net in. Nee, hij moet echt stikken. Nou, het publiek moet ervan genieten. We zijn elke jong bezig en dat is geweldig. In Bieken maar elkaar naar de tijd, elkaar helpen en het speel klaar krijgen. En vooral dan naar de kruis en de volgende kruis met het weer klaar, dan moet weer actie en dan met het al je klaar. Dat is heel belangrijk. In een rodeo heb je altijd gewoon protesteren. Ja, soms kan het in een paar seconden in één keer alweer een fladderen wezen en dan het gebeurt en dan moet je manmachtig het speel weer klaar krijgen. Dit is de bus van Arjen. Ja, er moest even wat aan gebeuren. Nee, we keren niks om hoor. Maar daar hebben we een soort plezier van. Autootje kan achterin, autootje voorop, we kennen bijvoorbeeld achterom. Voorin een soort cafeetje, kleerplakken erin, koelkastje erbij, muziekje erbij. En als we dan de cross hebben, dan kunnen we het mooi uitsluiten, mooi bieken en een barreltje. Er moet nog wat gebeuren, maar dat is niks. Dat is ik weer hobby. Roby is de man van de caravan stunt. Ja, dat klopt helemaal. Ja, dat is weer prachtig om te doen. Zeker weten. Nou ja, de Kings Battle is beter net de eerste worden. Dat krijg je een apenpak, jongen. Je kan beter 12 blijven. Dat zou niet voor staan. Ja, vast. Ja,